Zaterdag 2 juli vond de traditionele Altena Tourtocht weer plaats in Altena. Na 2 jaar het ontbreken van de Tourtocht konden oldtimer-liefhebbers weer hun hart ophalen voor de 27e Altena Tourtocht. Ja, wat is er niet te doen eigenlijk? Hè? We hebben prachtig weer. We staan in Almkerk bij het Verlaat. We hebben hier de trein afgehuurd om een mooi evenement te organiseren. We hebben geprobeerd om zo divers mogelijk evenement. Het gaat over voertuigen 25 jaar en ouder. We hebben het vanaf een vrachtwagen tot aan een motor staat hier tussen. En alles is 25 jaar en ouder. Niks van een speciaal merk. Alles en iedereen, als het maar 25 jaar of ouder is, mag hier aan deelnemen. In totaal deden er zo'n 120 voertuigen mee aan de toertocht met een mooie en lange route door Altena en de Bommelerwaard van zo'n 85 kilometer. En de organisatie heeft zelfs nagedacht over oldtimers die kunnen uitvallen op de route. Ja, we hebben 2 oprijwagens voor mensen die dus zouden kunnen stranden. Er is ook een telefoonnummer op het routeblad staat erin. Er staat ook een telefoonnummer van de EHBO. Stel voor dat er iemand gewond raakt, dan hebben we ook de EHBO erbij. Die kan dus de mensen bellen en dan gaan wij de mensen proberen te helpen. Het zonnetje straalde. Het was druk en het was zien en gezien worden in Almkerk. Na 2 jaar corona was er eindelijk weer een ouderwetse Altena Tourtocht. Je ziet gewoon de corona, het effect van corona, 2 jaar niks gekunnen. En dan, als je dan ziet wat je nu hier aantreft, mensen zijn allemaal blij, enthousiast. Wat wil je nog meer? En dan nog met dit mooie weer? Ja, mooier kun je het niet treffen, hè? Geniet ervan vandaag. Ja, dank u.